vanavond beginnen met het aankondigen met heel veel groot genoegen, net zo groot als dat de man zelf lang is. Misschien zal nog wel meer, maar dit keer hier gaan zitten. En hij is er klaar voor. Applaus voor Erik Ruiger! Ja, ik moet zitten, want ik ben oud en wrak, hè. En maar 30 jaar geleden heb ik een gedicht geschreven. En toen was ik nog jong. En onbezonnen. En onbruikbaar. En, nou ja, ja, dit gaat nou over mijn ontmaking, nee hoor. Maar, en het is nou eigenlijk afgekomen na 30 jaar. Tenminste, dat hoop ik. Want... Hou ons een lange spanning. Nou, en het heet A en WB. Want wie A zegt en WB zegt. Ja. Zij danst. Het middaglicht danst verrukt in haar furieuze ogen mee. Het testbeeld van tv ook weer spiegelt in die smachtvolle smaragden. En Sky Radio smacht mee. Er zijn filemeldingen van de ANWB. Op de A2 bij Vianen valt het nog mee, maar in de Maastad, Maastunnel in opstopping. Zo vlot het niet, denk ik, ontevreden. Schrijlings bereidt ze mij, slaakt O's en A's, gaat toonladders op en af. Klauwt haar nagels in mijn vlees, is gelaagd, gespoord, gaat over in draf. Tussen Grijsoord en Eenwijk. Ah, een fine van 17 kilo. Oh. Testbeeld in de ogen, nog zonder uitsluitsel. En mijn verheugen op eigen uitspuitsel. Tussen Rozenburg en Spijking is ze langzaam rijdend verkeer op en neer. Op mijn borst roffelen haar vuisten. Ja hoor, maak maar gebruik van me nu ik toch leg. Heb ik zelf soms ook nog wat te zeggen bij kneepknoppunt Everdingen. Fuck Everdingen! Chaos door een gekantelde vrachtwagen. Tussen Barneveld en Bunschoten krijg ik stevig jeuk aan mijn kloten. Nu komt zij klaar en raakt bedaard. En ik ben het die naar het plafond staart. Niet veel later, op diezelfde namiddag. Dit is Wijnand Zwaan van de ANWB. De file bij de Maastunnel is opgelost. Er is schone licht op haar gezicht, als op Nijhoffs lei na te zijn uitgewist. Oh, ze oogt zo lief, hoe ze daar in het haar overkomen en nalicht te maken, mijn lief. En hoe ze gaat snurken als een bouwvakker. Oh, Wijnand Zwijn, ik smacht zo naar mijn eigen gerief. Wijnand Zwijn, ze is van mijn. Deze heet tramcontroleursklucht. Avondblauw zieltoogt boven de stadsrand. Evenzo melancholisch blauw de windjeks van het kluitje tramcontroleurs in het kille, haperende licht van een abri met al hun prietpraat paraat. Bonnenboekje bij zich, wijdbeens breed staand met overstrekte knieën, pratgaand op fikse dosis. Gesundenes volksempfinden und so. Doen ze heel eerbaar werk. Ja, hè? Toch moet ik altijd wat om ze lachen. Heel meewarig om een aardse gelijk. Terwijl ik verwijl in het sterrenrijk. Wezen der melancholie is. Er is een plaats waar wij nooit waren. Waarheen toch ons weemoed uitgaat. Een plaats waarvoor ik geen bewijs voorleg. Het einde is niet goed. Het is, deze is nog niet af. Sorry dat we... Dat vind ik wel. Ja, we hebben het zo komen. Dankjewel, Erik. Mooi.